Hallo, dan even vandaag spreken we met Bert Winters, welkom. Goedemiddag, welkom op onze bouwplaats. We zijn vanmiddag bijeen om stil te staan bij het bereiken van het hoogste punt van de kroon. Het eerste project in het stationsgebied en bijna 6 jaar nadat de eerste stappen zijn gezet voor de ontwikkeling van het Koning Willem-Alexanderplein. Is dit voor u ook een speciaal moment? Het is voor mij een heel bijzonder moment. Het is een prachtige ontwikkeling wat we hier bouwen. Totaal 125 appartementen met commerciële ruimtes. Natuurlijk lang mee bezig geweest om dit project te verwerven, maar we zijn er heel blij mee. Het is het grootste project van Olderikket op dit moment. Hier in Dronten bouwen we dat natuurlijk langs het station. We hebben al meer ook mooie projecten gemaakt, maar dit is wel de grootste op dit moment. Nogmaals erg blij mee. Dank u wel. In de afgelopen jaren heeft dit project de nodige uitdagingen gekend en kent het nog steeds. Kunt u daar iets meer over vertellen? Ja, de uitdaging was nadat wij opdracht kregen vrij snel te starten. Dat was vorig jaar 10 januari. En zie wat er staat nu. Ondanks dat we toen nog niet wisten wat er zou gebeuren in de markt. Toen we de opdracht zijn gestart met de bouw, toen viel de crisis erin natuurlijk, de oorlog. Staalprijzen die onder druk stonden, alle prijzen gingen omhoog, maar je hebt het wel aangenomen voor een vast bedrag. En dat was erg lastig om te realiseren. En ik moet zeggen dat het ondanks die tegenslagen enorm gelukt is om toch die voortgang erin te houden. Soms kun je niet precies de volgorde aanhouden zoals het zou moeten. Maar we hebben in ieder geval de dingen die er gedaan moesten worden, wel op tijd kunnen krijgen. Of het systeem ietsje anders omgegooid om het te kunnen bouwen. Dank u wel. Als men interesse heeft om hier te wonen, is dat dan nog mogelijk of zijn alle woningen al verkocht? Nee, toen het in de verkoop ging, zaten we nog in de goede tijd. De woningen, de starterswoningen en ook de stadswoningen waren heel snel onder optie en waren ook heel snel verkocht. Er waren meer kopers dan dat wij woningen konden bouwen hier. Dus uiteindelijk is bijna op een paar commerciële ruimtes na is alles verkocht of in gebruik straks. Dank u wel. Hoe wordt ervoor gezorgd dat men binnen geen geluidsoverlast van de trein heeft? Ja, dat zijn hele uitdagende vragen. Maar daar stelt de gemeente en de overheid ook eisen aan. Als je in zo'n gebied hier bouwt, zul je moeten voldoen aan de geluidseisen die ook de overheid stelt langs een spoorlijn. Dus dat wil zeggen dat daar geluidsbelasting op de gevel aan die kant komt. En dat daar dus extra glas wordt geplaatst, dubbel glas. En extra isolerend glas, de gevel ook wordt gemeten, wat het werkelijk gaat doen. Ja. Dank u wel. En als laatste vraag, gaat Olderikketbouw ook nog een rol spelen in de verdere ontwikkeling van dit gebied? Bijvoorbeeld op de plek van het voormalige pand van taal- en vastgoedonderhoud? Op dit moment niet actief. Ik zou het wel willen. Ik ben natuurlijk op meerdere plekken in de provincie actief. Almere, Soest, richting Utrecht. Dit gebied heeft wel onze aandacht. Maar mogelijk in combinatie met een andere bouwer. Dank u wel voor het interview. En dan zou ik zeggen tot ziens in Dronten. Bedankt voor jouw interview. Leuk.